stilstaan bij het feit dat, was het in Gods plan dat lijden er zou zijn? Absoluut niet. En ik denk dat we dat wel vast moeten houden. Dat, zoals wat God bedoeld had met de mensheid, wat God bedoeld had met zijn schepping, dat dat voor hem nog steeds voor ogen staat. In alles wat hij doet, staat dat nog steeds voor ogen voor ons. Wij mensen hebben gekozen voor een ander pad. En net zoals als er een vlam hier is, ik mijn hand erin steek, moet ik niet verwachten dat het ijskoud gaat zijn. Er is een consequentie. En in alle lijden wat we meemaken als mensen, kunnen we niet alles toeschrijven aan God. Het kan vaak genoeg ook gewoon een directe consequentie zijn van iets wat we hebben gedaan of iets wat ons is overkomen. Desalniettemin, als we door een situatie gaan in ons leven, mogen we toch op God vertrouwen, dat er een bedoeling bij is. En de mate waarin we op God vertrouwen, ik denk dat dat wel de les is die we steeds weer krijgen. Dat we daarin moeten groeien en dat we daarin moeten leren hoe daarmee om te gaan.